Tussendoor de bol van onder de haan. Tot zo hoog heeft het water ingestangen. Tot zo hoog, tot de bol van de haan. Ha, hoi Jan. Oh. Hallo. Hoi ja. Jan. Jan Bartels. Jan, waar zitten we hier? Ja, we zitten bij Tante Jet aan de Maas en een paar weken geleden was het Tante Jet in de Maas. Du wist natuurlijk dat in het zuiden, daar wordt het los. Ja. Maar wat gebeurt er? Wat gaat zich dan door de kop? Nou, aanvankelijk was woensdagavond kwam er zou je verhoging komen. Ja. Donderdagmorgen zei men nog, stond nog op internet dat het een meter tot 1,5 meter verhoging. Ja goed, dat is hier geen probleem. Nee. Want wij zitten 5,70 meter boven de Maas. Dus geen paniek doen. Misschien achter op de camping de laatste paar plaatsen die door last van kregen. Gaandeweg de ochtend weer dat steeds hoger. Toen hebben we toch alle caravans en alles gemobiliseerd hier op de benedencamping. Weg eraf en vanaf donderdags was het eigenlijk ja, toch wel een beetje paniek. Want wat moeten we nou gaan doen? Zandzakken. Ja, als het dan zo hoog komt, dan doe je met gewone zandzakjes ook niks. Dus big bags aan laten rukken, et cetera. De magazijnen, ja, alles wat de kantoren, de receptie, dat ligt allemaal net iets legger, dat het allemaal water gaat. God, maar ja, Jan. En hoe dan? Ja, wie ik belde voor de afspraak, vertelde ze me van, ik heb vandaag voor de eerste keer weer een lunch geserveerd naar de watersnood. Ja, er was wel lunch, maar dat was een paar dagen geleden, hebben we de eerste keer weer een voldoende aantal mensen op de lunch. Ja, dat is de eerste weken was dat de veerboot kost niet varen en dan is natuurlijk voor ons ook altijd van levensbelang. En, toeristen. Ja, en in ieder geval traffic genereert dat. Ja, dus de vorige week ook, dan hadden een paar mensen op de lunch zitten. Maar het zette geen zoden aan de dijk. Nee, uiteraard. We zitten nog in de corona natuurlijk. Ja, en de camping helemaal leeg. Ja goed, normaal zitten er ook een paar honderd mensen. Die ook komen lunchen en komen eten. Want toen heb je natuurlijk die camping. Houden ze veel annulering of zijn dat gewoon gasten die elke keer terugkomen? Nou we zitten eigenlijk, nee, het zit bijna allemaal toeristische plaatsen. Dus, en we zitten eigenlijk tot eind augustus volgeboekt. En die hebben we allemaal naar huis kunnen sturen. En ik heb gisteren ook, of afgelopen week ook heel veel geld terug over moeten maken naar mensen. God. En dat is pien geld. Dat geloof ik. Jan, ja, het enige wat ik kan zeggen is, ja, sterkte, succes. Ik weet niet wie het hier allemaal uit moet komen, maar ja, ik heb wel het gevoel dat het ja, een beetje positief. We gaan weer met goede moed verder en we hopen dat er heel veel gasten komen dit jaar weer. Ja, er is nog gekend komen, er is plaats, de menukaart, alles is geregeld, schnitzels weer volop. Ja Jan, alleen maar toi, heel erg bedankt dat we hier even mochten komen en ja, succes met de toekomst. Dank u wel.